Hey jij. Het is tijd. Voor een strijd. En ben jij voor de moslims of voor de homo's? Want het is oorlog. Moslims zijn achterlijk. Homo's zijn smerig. In Nederland tolereren wij homofobie niet. Jullie hebben toch scheid om ons geloof. Blijf van onze homo's af. Vieze flikkers. Pleur op uit ons land. Moet je een klap voor je bek hebben of zo? Genoeg! Kappen nu. How do you feel about that? Gewoon kut. Moet ik het je echt gaan uitleggen? De helft van de homo-jongeren heeft wel eens overwogen zelfmoord te plegen. Toen afgelopen televisieseizoen twee mannen zoenden in Goede Tijd en Slechte Tijd. Mijn reacties waren enorm. Homo's en je flikkers, vind ik. Nederland zo tolerant? Bullshit! Pas in 1971 is een wet afgeschaft waardoor veel homo's nog te vervolgen waren. Pas sinds minder dan 40 jaar wordt homoseksualiteit niet meer als ziekte gezien. Flirt toch op met je verlichte traditie. Nog steeds worden homo's gepest en lastiggevallen omdat ze anders zouden zijn. En nee, niet alleen door moslims. Doe nou niet of zij de enige zijn. Onzin! De meeste homo's durven niet eens uit de kast te komen. Laat staan zoen in het openbaar. Dat heeft echt niet alleen met de moslims te maken. Maar de islam is toch tegen homoseksualiteit? Onzin. Er zijn zoveel verschillende stromingen binnen de islam. Je kan helemaal niet zeggen dat ze allemaal tegen homoseksualiteit zijn. Dat is gewoon dom. Islam staat niet gelijk aan homofobie. Alsof het christendom één groot geloof is. En mensen als de Phelps family alle christenen representeren. Dit ritueel om het territorium af te bakenen is karakteristiek voor de christenen. Vooral de welpjes zijn actief in de weer. Zelfs als binnen mijn stroming van de islam homoseksualiteit niet mag, dan hoef ik zelf toch geen probleem te hebben met homo's. Ze hebben mij toch niets aangedaan? Er zijn moslims die homo zijn. Sterker nog, er is zelfs een roze imam. Wat? Zodra we ons over onze vooroordelen heen zetten en proberen contact te maken met de ander. Je weet wel, praten heet dat. Dan valt het allemaal best mee. Dan leer je elkaar gewoon een beetje beter begrijpen. En wie weet, mag je elkaar dan wel? UvA Pride is benieuwd naar wie jij bent. Fuck integratie. Leven diversiteit. Geef de ander de ruimte. Voor je eigen leven in vrijheid. UvA Pride.